SC Heerenveen is verleden week uiteenzet met de tarieting op het komende seizoen. Juster weer na een week van het train de eerste oefenwedstrijd in Oudemarm in een amateurselectie uit de Frieske Marren. Verslagjouwer Germ Steenekes weer erbij. De wedstrijd kwam wel moeizaam op gang, waardoor dan ook een kwartier van het Heerenveen op 1-0 kwam. Net verwonderlijk, want mannen als Basassi Koglu, Ziyech en Finn Bogason waren nog net onwijzig. De topscorer van Nederland stiert serieus in de belangstelling van de Real Sociedad. En zal voortgaan naar de Primera Division. We zijn nog steeds in gesprek met Sociedad. En, de bal ligt bij hun. Wij hebben gevraagd wat wij willen vragen. En we wachten nu op een antwoord. Vond wel ambitie te zien, helemaal jong. Bedragen noemen wij nooit, maar wij hebben iets wat past bij de topscorer van Nederland. En dat willen we graag hebben. Finn Bogason die gaat naar de Primera Division, daar gaan we nog maar vanuit. Komt een leuke zak met geld binnen. Wil Dwight Lodewegens daar een spits voor de rug? Nou, ik denk wel dat je iets terug moet halen. Dat geloof ik zeker, ja. En wat dat dan precies is, dat weet ik op dit moment ook niet. We zijn wel voorbereid. We hebben allerlei opties open. Maar ja, ik vind van wel, ja. Ja, dan vind je denk ik nog een grote kans dat Ziyech een andere club vindt. Maar onder de nieuwe spelers valt Morten Torsby op. Hij eert het goed en liet het een onmeest. Hij heeft mooie lengte. Het is een blonde Noor. Hij ziet ruimtes goed. Hij kan die ballen ook spelen. Hij heeft een hele mooie binnenkant van de voet om mensen weg te sturen, mensen weg te steken. Ze hebben hem gehaald als een talent. Ik vind het ook een talent. De oefenwedstrijd van Heerenveen in Gastelaan eindigen in 10-0 van de Veensters.